Ja, vanuit Boekie die Pret proberen wij de kinderen een leuke vakantie te geven. Maar eigenlijk niet alleen maar leuk, maar het liefst ook heel divers. Dus ook dat het soms educatief is of dat je gewoon veel verschillende dingen leert kennen wat er op Aruba te doen is. En Practice Court is een van onze activiteiten. En ja, wij zijn er heel trots op dat dit kan. Omdat het echt een uniek kijkje is in het gerecht op Aruba. Wij vragen eigenlijk alleen maar aan de bedrijven, verenigingen, stichtingen en overheidsinstellingen hoe vaak ze iets willen gaan organiseren. En in dit geval hebben ze ervoor gekozen om het 1 keer te doen. Maar vorig jaar was het 2 keer en het ligt een beetje aan of ze het hier kunnen organiseren en hoeveel mensen ze hebben om het te organiseren. Well, ahorita é de 2 viajes, año pasado também nos organizamos, que nós organizamos rollenspel para e aí que nós enfatizamos o efeito de bullying. Na começo nós recebemos explicação cortica de que eigenlijk é trabalho de juez está. E depois nós actuamos rollenspel, a mim com minha colega, e depois de essa aqui na mesa para pensar na mesa caso e actua essa aqui, parte na como juez, fiscal, sospechoso, vítima. E depois de essa aqui, nós recebemos rondleiding para o nos sala e também para o nos auto na ceia. Nou, wat wij ontzettend belangrijk vinden is dat kinderen ook hun talenten ontdekken. Dus je moet een leuke vakantie hebben, maar hoe leuk is het als het leuk is en ze er ook nog wat van leren. En wellicht ook nog wat inspiratie opdoen van wat ze later willen worden. En dus zo hebben wij ook een tour in het ziekenhuis, bij de politie, bij de brandweer. Nou ja, in dit geval bij het koord. Vanochtend was ik nog op een slaaffarm om te zien hoe dat werkt. En op die manier wordt de wereld van de kinderen groter. En het is ook leuk voor de ouders dat de kinderen wat te doen hebben natuurlijk. Ik vond het heel erg grappig. Ja, het werd natuurlijk sowieso, het was het pesten wat als een criminele daad gezien werd. En daar werd eigenlijk heel goed op door de kinderen op ingegaan. De kinderen maken het vooral heel grappig. Dat is het. Hun spontane reacties. Je bent hier natuurlijk in een hele officiële ruimte. Met hele officiële mensen. En die kinderen maken daar gewoon toch iets bijzonders van. Of ze zorgen dat het wat meer met een lach gaat. En dat is heel leuk om te zien.